Ga maar zitten. Jij bent net geweest, hè? Jij mag zo meteen. Ja? Kan wel 2 bij, Chris. Of 2 bij. Ga maar zitten. Ga maar zitten. Ga maar zitten. Ga maar zitten. Goed zo. Oké, ja. 3, kom maar. Oké, ga maar zitten. Ga maar zitten. Hier ver achter, dan ga je eraf. Ook wel leuk trouwens. Kom een beetje naar voren. Oké, ja, relaxed. Oeh, dan gaan we over de poep. Dan gaan we over de poep. Ja, dan gaan we over de poep. Over de poep. Oké, eraf. Ja, hoor. Hey. Get up, get up. Get up. Get up, get up. Hop. Hop. Get up. Ja, kom. Hey. Oh, dat ga je weer een rondje. Oh, ik ben 2 kwijtraakjes. Zal ik even ophalen? Kom maar. Oh, kom maar. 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 Ga maar zitten. Oh, ga maar zitten. Kom maar. Kom een beetje vooruit zitten. Allemaal vooruit zitten. Kom maar. Allemaal vooruit zitten. Ga maar een beetje schuiven. Schuif naar voren. Schuif naar voren. Anders ga je eraf, hè. Ja, ben je er nog? Zijn we er nog? Niet gewond? Oké, kom maar naar voren. Kom maar. Je moet een beetje naar voren zitten. Niet achter je kleed vasthouden. Dan kom maar naar voren. Kom maar naar voren. Kom maar naar voren. Goed zo. Niet kleed vasthouden, hoor. Dan gaan de knokkels. Dan heb je bloed in je knokkels. Oké, ben je klaar voor? Oké, doe je hem op als je weer? Nee, oké, dacht ik al. Wat zei je? Oh, die draai zitten. Oh. Hip. Hip. Rust. Rust. Goed. Ik was er één verloren net. Niet gezien. Sorry. We zijn allemaal geweest, hè? Kom, zijn er nog meer? Of moeten er een paar moeders mee? Maar ook, ja, moeders komen. Probeer het te strikken. Nee hoor, ik niet. Oké, ga maar zitten. Jij viel eraf. Ging het goed? Ja.